President Chandrika Prasad Santokhi heeft gisteren met een delegatie deelgenomen aan de 16e speciale spoedvergadering van de CARICOM-staatshoofden en regeringsleiders in het kader van de COVID-19-situatie in de regio. De vergadering, die via videoconferentie werd gehouden, werd geleid door de voorzitter, premier Gaston Browne van Antigua en Barbuda. De participanten hebben zich gebogen over de uitdagingen in de strijd tegen de COVID-19-pandemie. De grootste uitdaging is de verspreiding van het virus en de opkomst van de Delta-variant. Er zijn steeds meer ernstige zieke patiënten, wat leidt tot een grotere druk op het gezondheidszorgsysteem en overvolle ziekenhuizen. Ook is de vaccinatiebereidwilligheid nog veel te laag. De lidlanden zullen nauwer samenwerken om de situatie in de regio beheersbaar te maken.